klokje van 7 uur en dus... Ziezo, daar ben ik weer, juffrouw Uil, zei dokter Kraai tot zijn huishoudster, waarmee hij in een hoge kerktoren woonde. Hij had weer een erge drukke dag achter de rug, want er waren nogal wat zieke dierenkindertjes. Dag, dokter Kraai, begroette juffrouw Uil hem. Kom maar gauw binnen. Uw pantoffeltjes staan bij de armstoel, uw pijpje heb ik gestopt. Gaat u nou maar lekker uw krantje lezen. En hier is de Knorresteinse niefbode. U bent de bovenste beste, juffrouw Uil, prees dokter Kraai haar. Als ik u toch niet had, hè, en met 2 vleugels niet... Nou, wat dan? Vroeg ze nieuwsgierig. Dan kon ik hier vliegen. Is er nog een boodschap of zo gekomen, juffrouw Uil? Oh ja, dat vergat ik nog haast. Een dochtertje van juffrouw Mus is er geweest. En die vroeg of ze nog zo'n lekker drankje van u kreeg om... Ja. Als het maar lekker is, hè, dan nemen die brutale rekels het wel in, die stoute bengels, vond dokter Kraai. En dan is er nog een briefje gekomen, ging juffrouw Uil voort. Zo. Laat maar eens lezen. Eerst even mijn fok opzetten, zei dokter Kraai, terwijl een grote bril voor de dag kwam. Zo, eens kijken, van wie is dat briefje, van wie is dat? Hé, van juffrouw Aap uit de dierentuin. Wat heeft die me te vertellen? Beste dokter Kraai, Pimmy, mijn jongste zoontje, u weet wel, is geloof ik ziek, want hij heeft de hele dag niets gegeten en hij zit maar te blazen in een hoekje. Alle koekjes en apennootjes die de kinderen hem wilden geven, die nam hij niet. Wilt u zo gauw mogelijk komen, lieve dokter? Uw toegenegen juffrouw Aap. Ja, juffrouw Uil, dan zal ik er even naartoe moeten, hè? Tot straks. En daar vloog dokter Kraai weer. Zo'n dokter heeft toch ook nooit rust, mopperde juffrouw Uil. Dacht die goeie dokter Kraai nog wat gezellig thuis te zitten. Dokter Kraai vloog dan naar de apenkooi in de dierentuin en daar zat Pimmy zo dik als een pad, net als zijn moeder in het briefje geschreven had, in een hoekje te puffen en te blazen. Zo, Pimmy, kereltje, zei dokter Kraai. Vertel jij dokter Kraai maar eens wat er aan scheelt. Ik heb helemaal geen trek in eten, antwoordde Pimmy met een benauwd stemmetje. Wel, zo. Nou, dat is bedenkelijk, zei dokter Kraai. En wat heb je gisteren al zo gegeten, mijn jongen? 6 bananen. Nou, dat gaat toch al, hè? Ja, en 2 komkommers. Wat is het? Ja, en 300 apennootjes. Maar Pimmy. Ja, en 17 koekjes. Maar zeg, jongen, dat... En nou heb ik helemaal geen trek. Ik ben zo bang dat ik over mijn trek heen ben. En nou wou ik graag wat hebben van u dat de eetlust opwekte. Nou, maar dat kan ik maar best begrijpen. 6 bananen, 2 komkommers, 300 apennootjes en 17 koekjes. Ja, jij moet bepaald wat eten, hoor. Wacht, ik zal je een drankje geven, zei dokter Kraai. En hij haalde zijn receptenboekje uit zijn zak. En toen heeft hij me Pimmy wat gegeven. Met een geleerd gezicht zat hij te schrijven en je kon hem allerlei vreemde woorden horen mompelen. Dat is dan 200 gram aqua pompa, 60 gram tamarinda, 70 gram cascara en laat eens zien, ja, nog een flinke scheut wonderolie. Ziezo, Pimmy, laat dit drankje nu maar klaarmaken en dan neem je maar om het kwartier een eetlepel ervan in, hoor. Dan moet jij eens kijken hoe gauw jij weer eetlust hebt, mijn jongen. Je bent me een bengel, hoor. Het is maar wat moois met die kwajongens. Weet je hoe ze jou moesten noemen? Hollebolle Gijs. Nou, het beste met je etelstrek, hoor, gulgeraard. En toen vloog dokter Kraai weer naar zijn eigen kamertje in de toren. Onderweg moest hij nog lachen. En onder het vliegen zong hij een liedje van Hollebolle Gijs, die zo geweldig kon schrokken. En nu is het weer bedtijd, dus wel te rusten.